Welkom bij Del Robot. Del Robot is een restaurant-cocktailbar met een shared dining concept en een Afghaanse keuken. Wij bieden verschillende formules aan om zo u kennis te laten maken met onze cultuur, want eten is een belangrijk onderdeel van de Afghaanse cultuur. We hebben een full experience menu waarbij u 8 gerechten krijgt over 4 rondes en daarna nog een 5e ronde heeft van een dessert en een digestief. De full experience menu is eigenlijk een verbetering van het shared dining concept. Wij leveren elke keer 2 gerechten op tafel en tussendoor heeft u tijd om lekker extra te kletsen en nog na te genieten van de heerlijke smaken. Hierdoor kunt u alle gerechten op de juiste temperatuur eten en daarmee nog extra genieten van de ervaring. Een belangrijk deel van de Afghaanse cultuur is de Afghaanse gastvrijheid. Of u nou een verjaardag heeft, lekker romantische diner of met een groep of een zakelijk event, u bent altijd van harte welkom om samen met ons hier dat te vieren.